Ik ga even naar de Gouden Bank. Dag vrouwtje. Hallo. Kom even mee. Wij moeten even je... Dag heren. Het is vangrel daar. Nee, Willem, jongen. Ik kon er even vastzitten, vrouwtje. Wij moeten even praten. De meeste aan Luitlis, we hebben hier de complete band vangrel op de bank zit. We hebben nog een mooi logo hier. Zit het zo even doen of net? Nou, ik sta keurig. Ja, het is eigenlijk al een beetje verklapt, hè? Want... Ik ben wat ouder dan dat. Ik viel me zo ren je rot, jongens. Ken je hem dat of niet? Ja, dat ken ik. Ja, zo'n soort spelletjesprogramma liep dit wel, Dat Reiner. is toch mooi? Ja. Daar ben je heel geschikt voor. Dank je. Goed. Dit mocht nog net, vrouwtje. Of niet? Jawel, ja, nee, maar ik hoef niks meer uit te leggen nu, toch? Er best een bezige bij, maar de hoort hier onder oren. We waren met het bevrijdingsfestival 4 mei, dat moet duidelijk wezen. Jubileum dit hier. Ja, 70 jaar vrijheid en 25 jaar bevrijdingsfestivals. Dus dubbel feest. En het is ook een officiële vrije dag. Dus geen excuus meer om niet te komen dit jaar. Nee, nou, je mag vanzelf van alles weer op het programma zetten. Daar hadden we wat in het nice wist, maar vertel even in grutte halen wat er al te doen is. Want er binnen weer nieuwe locaties bij kan. Ja, klopt. Ja, we kunnen eigenlijk het onderverdelen in 2 stukken. En dat is het feestgedeelte, wat we natuurlijk extra groot gaan vieren. En daarnaast hebben we de lustrumactiviteiten. En onder andere halen we 25 Canadese veteranen die destijds Friesland hebben bevrijd. Die halen we weer naar Friesland toe. En we gaan 4 routes rijden met allemaal oude legervoertuigen door de provincie heen. En we hebben een vrijheidsontbijt voor ouderen op het Wilhelminaplein. En die gaan bediend worden door onder andere de burgemeester en de commissaris van de Koning. Dus voor hun ook heel spannend. Aan het werk dus. Ja, we zullen zorgen dat iedereen lekker zijn handen uit de mouwen steekt. Dus als je niks te doen hebt op dinsdagochtend 5 mei. En Reinoud, jullie zijn ook allemaal met de band uitgenodigd. Zo kijk in, maar de Mickey's hebben wij weer, maar daar komen we straks nog wel even door een Noorderwienpodium. Gelukkig weer op het festival, ben we altijd heel blij mee. Maar misschien mag maar eens maar even wat zuurder in je. Ja, nou, je bent van harte welkom. Is toch wat een goede ober, Reinhard? Een goede ober. Ja, volgens mij wel. Tuurlijk. Ja, een beetje echt shockje. Goedemorgen. Zeker. Goedemorgen, dames en heren. Een broodje, een tostietje. Ja, gezellig. Maar een hele organisatie dus. Nou, maar hoop het mooi waar, maar daar geef ik gewoon weer vanuit. Want ik heb me net heugen dat het slecht waarwest is op 4 mei trouwens. Nee, maar dan moeten we wel even afkloppen. Hè, want, Waarom? Wat zit er op dit boord? Friese ambassadeur van de vrijheid. En daar zitten we eigenlijk nu Ja, mee. de meeste even uitlezen wij, maar wij vangrail die nou in mijn neerkniept hier op een bank zitten. Nou ja, vertel maar. Ja, we hebben natuurlijk altijd de landelijke ambassadeurs, de helikopteract. En dit jaar is dat Jet Rebel die naar de Leeuwarden komt. En, Gek trouwens. ja, super cool. En daarnaast de Dotan, Caro Emerald en Main Street. Maar wij hebben als enige festival ook altijd een Friese ambassadeur. En vorig jaar was het Iris Kroes. En dit jaar natuurlijk hebben we een lustrumjaar waarin we groot uit moeten pakken. Dus hoe kan het ook anders dan vangrail? Ja, applausje voor hemzelf. Ja! Oké, jongens, hier met popartiesten elk weekend op een paard. We praten straks nog even verder, vrouwtje. 4 mei, bijzondere dag. Toch hek wel voor hem, voor jonge meisken, altijd on the road. Ja, zeker weten. Altijd wel op pad en of ergens kijken of ergens spelen. Dus het is gewoon speciaal. En dat we dit mogen doen is sowieso vet. Vrijheid, nou ja, er wordt de laatste tijd een product discussieerd. Misschien wel meer nederige soort van bevrijdingsdag. Ja, poeh. Dat is moeilijk. Vooral na gisteren ook natuurlijk weer. Nou ja, ik wil maar zeggen, doodeng, liek het eerlijk wezen. Ja, nou ja, hier is alle gelukkig goed onder controle. Maar Dat kan Hedder in de boes, hè? Ik weet er klaar van. Goed, maar daar hebben we net op gehad. Leuk om zo'n speciale act te wezen, Reiner. Ja, tuurlijk. En het is mooi om iets voor de vrijheid te betekenen, you know. En dat het net vanzelfsprekend is dat jouw skrek zelf ook allemaal. Dat is natuurlijk ik zo. En dat we daar wat betekenis in hebben, dat is... vind ik heel bijzonder en vind ik heel mooi. En ik had ook heel veel nog doen om de Faro Gong te gaan. En ik omdat we een vers geschreven mooi voor de bevrijding. Ik ben heel benieuwd, hij dat al klaar of niet? De tekst is eigenlijk zo klaar. We zijn nou een beetje maar de muziek al een beetje aan de gong. Maar goed, het is 4 en 5 mei met we dat spelen. Dus voor die tijd maar het al klaar was vanzelfs. Ja, je hebt een deadline. Ja, dat is mooi. Ja, dat is voor u ook wel eens goed. En, Ja, een beetje streng werden, dat kan ik niet kwijt. ja, dat is mooi, dat is goed. Maar het wordt heel mooi en ik heel bijzonder omdat het was. Leuk man, spannende dag. Heel spannend. Heel bijzondere dag, vind ik. Heel leuke dag. 4 mei, je zelf wel naar het festival. Je hem spelen meestal, denk ik dan. We hebben het altijd spelen maar 4 mei. Maar ik vind het heel belangrijk dat het vierd wordt. Dat het mijn nijtocht wordt. Nou ja, wat ik al zei, het is actueler dan ooit om toch bewust te werden dat we vrij binnen en vrij bluwen willen. Hè? Ja, zeker. Ja, Zeker als rock'n'roll artiesten. Een beetje vrijheid kunnen. ja altijd. Ja. Hey, wanneer komt dat fest uit? Pas voor jou 4 mei of zijn we het al eerder releasen? Daar hebben we nog net echt toen uitgedacht. Maar ik denk op het moment dat wij dat kleren hebben, dan met even hoe lezen, ik maar GK, maar ik vanzelf, ik even maar eens platenmaatschappij, hoe zou dit zien staan? Dat vinden ze vanzelf ook helemaal fantastisch dat we hier met Waanden binnen. En dan moeten we dan zien of we daar een datum van krijgen en dat we dan hier vanzelf dat live spelen mooi. Dat, Ja, raar. dat zou echt te gek zijn. Komt u maar. Ja, nou, dat, Stiert bij deze jongens, hartstikke mooi. Ja, spannend. Ik kom straks nog even bij je bron om even 2015 meer met een kwart op kaart te zetten voor vangrail. Maar we
hier het op het Bevrijdingsfestival. Nou, de datahoek haast net te zitten, want 5 mei, dat stiert als een hoes. Compleet vrije dag. Dat scheelt wat, denk ik. Ja, ik denk dat het echt super druk wordt. Dus daar zijn we ook natuurlijk al heel veel mee bezig om dat ook goed te regelen. Dat er qua vervoer en doorstroom en zo allemaal, dat is best nog wel een heftig ding. Maar dat betekent natuurlijk nu ook dat wij een nog toffer festival van kunnen maken dan we eigenlijk altijd doen. Ja. Helikopterrex, Hassel zijn, Jet Rebel onder oren. Wat is die? Ja, ik is net alles neer, maar we hebben verschillende muziekpodia. Hè? Ja, we hebben natuurlijk Noorderwien podia ook altijd. En we hebben het Talent Stage van Sena. We hebben een D-Drive podium. Academie voor Popcultuur podium komt er dit jaar. Dat is nieuw. En op het Wilhelminaplein hebben we dit jaar een groot défilé. En daarvoor ook muziek en daarna nog. Dus daar gebeuren nu ook heel veel dingen naast op het Oldhoofse Kerkhof. En natuurlijk gewoon het hoofdpodium en dancepodium. Ja, voor iedereen wel wat wils. Gewoon petit, kom maar hier naar Ljouweta. En dan de hele dag feest vieren. Sfeer is de laatste jaren fantastisch. En het hele vieren vrienden winnen was gedomme drank. Dat is de laatste jaren echt niet meer. Dus het is echt een opjocht feest. Hè? Ja, en dat vind ik ook zo tof. Want we doen natuurlijk veel evenementen per jaar. Maar 5 mei is echt voor iedereen. En het kan ook allemaal naast elkaar. Weet je, in Noorderwien is natuurlijk op jouw podium staat vaak hele andere muziek dan dat er op het hoofdpodium staat. Maar dat is juist zo tof dat dat gewoon allemaal naast elkaar kan. En mensen komen lekker met hun kinderen. En jongeren komen om feest te vieren. En het is nooit gedoe. Het is altijd super gezellig. Dus ik heb er echt super veel zin in. Door Slayer weer hier. Nee, wie maar wie. Het zou wel fantastisch zijn. We gooien hem op de hek. In Noorderwien en alle horenmedia zullen Griffenwolf 5 mei wat zitten. Ben er nog dingen die leuk zijn om nog even te vermelden? We maken half februari onze line-up bekend. Dus hou dat in de gaten. Wij zijn nog meer te zitten natuurlijk. Ja, we hebben nu Jet Rebel en Ali B en Vangrail. Zijn nu de eerste 3 namen die bekend zijn. Ik al hele mooie naam. Ja, dat belooft al veel. Hè? En mochten mensen zelf nog projecten doen van tussen 15 april en 5 mei, kunnen ze dat even op de site van bevrijdingsfestivalfriesland.nl aanmelden. En dan nemen wij dat gewoon mee in onze communicatie op de site. En verder staat er op de site ook al heel veel informatie, want het is heel veel wat ik nu vertel. En er gebeurt nog veel meer. Dus kijk lekker op de website voor alles.